Een groot applaus voor de kinderen van basisschool De Pas uit Helden. Die groep heeft de e-waste race gewonnen. Leerlingen haalden ruim 6500 elektronische apparaten op. Ja, het was heel spannend. Het was echt, vanochtend stond nog de ene school op 1 en dus echt last minute kwam deze school op 1. Dus het was echt close call. Ja, het was heel spannend. We hadden heel vaak ingehaald door de anderen en dan net op het laatste moment hebben we nog met heel wat punten voor kunnen staan. We stonden eerst tweede, ja, en toen hadden we alle spullen zeg maar ingevoerd. En toen hadden we niks meer en die anderen hadden nog keiveel, maar toen stonden we wel eerste nog, dus ja. In totaal streden 10 basisscholen uit Pelemaas, Oosten de Maas en Venray tegen elkaar. De scholen probeerden zoveel mogelijk afgedankte elektrische apparaten in te zamelen. 2 jongens die hebben bijna elke dag de hele auto vol. En dan namen ze de spullen mee? Ja, en toen moesten ze allemaal invoeren en soms lukte het niet in 1 dag in te voeren. Uit Pelemaas namen basisschool Onder de Linden uit Beringen, De Pas uit Helden en Den Doelhof uit Meijel deel. De e-waste race is een initiatief van Wie Nederland in samenwerking met de deelnemende gemeenten. Je merkt gewoon dat er steeds meer oog komt voor recycling en ook voor gewoon het correct verwerken van dingen. En ja, als je dat kijkt, stiekem wordt heel veel materiaal en gewoon elektrische apparaten dus nog gewoon in de vuilnisbak gegooid. En juist op deze manier willen we eigenlijk de kinderen ervan bewust maken dat ja, gooi ze nou niet gewoon in die afvalbak, maar gooi ze in de speciaal daarvoor bedoelde bakken. Dan krijgen ze inderdaad of nog een tweede leven, of we zorgen dat alles uit elkaar gehaald wordt. En dat dan dus die aparte, bijvoorbeeld plastic, metalen en dat soort dingen, dat die gewoon goed gerecycled worden en eventueel hergebruikt. En dus dat we niet zomaar weer allerlei nieuwe materialen uit de grond halen en het milieu daarmee nog verder om zeep helpen. Was het lastig? Ja, heel lastig. We hadden goede samenwerking met onze groep. Dus het ging goed. Kun jij erover vertellen? Ja, we hadden goede samenwerking en iedereen van bijna de hele klas gingen ook vrienden vragen. Dus dan kregen we gewoon meer spullen. De winnende klas van De Pas gaat op schoolreis naar de Ontdekfabriek in Eindhoven.